Dit is misschien wel een van de meest memorabele momenten in de ganse vastelandsgeschiedenis. Jazeker. Leg even uit waarom dat zo is. Nou, Prins Bart, Christ de tweede. Christ van de prins van Noordsbijn, dat ben ik. Prins Hij de eerste, die kunnen nooit een tweede. Ik heet Hij trouwens, ik ben niet Hij. Ik heet Hij. Met H-A, Prins Griekse E. Hij de eerste. Wil ik Prins Bart de tweede. Ja. Keer toch die medaille omhangen. Ja. Vet er Grootkruis verdienst, weet ik wat voor medaille. Maar dit is het. Zet ze even op. Wacht, ik ga dit. We gaan het officieel doen. Aanstaan! De muts af. Ja, dat is de ceremonie mee. Ik ben bezig. Nu snap ik dat we echt de bier heeft. Dan wil ik nog aan het toevoegen. Ja? Die hebben de ganse optocht achter ons gelopen. Ik denk dat die bijna 2 uur aan een stuk goed de 16 maanden gespeeld hebben. En ik, als ik dat nog geen minuut doe, dan heb ik gelopen. Wie zou ik dit durven zeggen? Dan reed je aan mijn zuur van hier tot Tokio. Dus dat haalt niet op. Nee, het haalt er niet over. Extra prestatie dat is ook nog. Normaal gewoon via het wijs. Ja. De station Dwarspoor, wijs. Kost dat kiezen elkaar. Normaal. Springt er uit het halve